De wenteling zal verandering suggereren, openbreken zal ei nog vandaag. Op het buffet gebroken schalen, glazen gestapeld in de spoelbak. Gave kuif heeft nacht gebraakt. De gapende gaten, stormige ontsluitingen. Vertrouwd gretig en vertrouwd wringend. Hulpmiddelen opgegeven zonder veel spijt. O ja, het is tragisch hoe weerloos een geheugen is. Vergroeid met de vliegende vis, hoe sidderend staat de boom. Secuur stippelt hert haar route langs de containers naar zee. Mee vlijend de maat mee, voor vertrek moet ik observeren. De wenteling suggereert verandering, openbrekend, eliminerend de woede. Bloeiende dagen spatten genietend uiteen in gebroken momenten. Ik hoor onverschillige grootstadmensen joelen in de woestijn. Gapende statistische gretigheid doet de verlaten zoutopslag glinsteren. En laag bij de grond verschijnt het teken. Nu versta ik de taal van sidderende varkens, waarin woede sidderend is als vleien in woestijnen. Ik beaam waar hun vleiende lied over zingt. Was niet ieders idealisme ooit ontspoord door woede? O, wat is het bestaan buitennissig, suggestief uitzinnig. Ik spreek hier uitsluitend over die momenten die het resultaat zijn van de verwerking van data verzameld tijdens ongeplande verkenningstochten. Ik weet uit ervaring hoe het is om als louter fysieke entiteit sidderende massa in een vijandig energieveld te zijn. Waar wat in de taal van de sidderende varkens geldt als een paranoïde bezwering, gesteld in schrijftaal geboekstaafd staat als waarheid. Daarom heb ik voor de containers paraplu blauw gebruikt, wat dan weer verklaart waarom in de linker benedenhoek een trein opduikt. Paranoïde bezweringen mogen zonder veel omwegen afgewezen worden. Zoek de containers, doe het strompelend, blijf elimineren. Laat alles wat verlaten is ontsnappen, geniet expressief. Beaam de gretigheid en streel de spartelende vis. Louter bij ervaring zweren is de beperking celebreren. Waarom niet de beperking met een paraplu doorgeprikt? Klinkt deze welgemeende raad als een paranoïde bezwering? Vergelijk deze paranoïde bezwering met een blauwe trein. Mijn geheugen speelt een gierig spel met mij. Ik vergelijk mij graag met een sidderende esdoorn. Ja, wentelingen blijven suggereren en openbreken en elimineren de woede van OS. OS is een grootstadmens. Hoe ruiken onverschillige grootstadmensen? Waarom doen ze het? Waarom joelen ze toch, glunderend in de woestijn? Waarom zoeken ze toch? De glinsterende, verlaten zoutopslag, de verwrongenheid die ontreddert. Omdat hun ontspoorde idealisme hen vertrouwd heeft gemaakt met wringende, sidderende hulpmiddelen. En wringende, sidderende hulpmiddelen de uitzinnige eigenschap hebben
alsmaar verder te suggereren. O onverschillige gave kuif, brakend in de spoelbak, waarom ben je onverschillig? De spoelbakken waren stormig, lang voordat wij deze tijdens dat tweede bezoek onze joelende aandacht gaven. Op mijn varkensachtige vragen kregen wij een gladioolachtig antwoord, verwoord met een onverschilligheid die OS schokte. Maar waarom zou het mensenrijk niet minstens zo veelsoortig zijn als het dierenrijk of het plantenrijk? De zelfgenoegzame verwrongenheid kan gerelativeerd worden door kennis te nemen van de gebrokenheid van de ander. Dusdanig dat een naamsaanpassing nodig is om opnieuw de potenties van de eigen hulpmiddelen te waarderen. Spoelbakken roepen een beeld op van gaten die gapend zijn. De dramatiek is de vertrouwde dramatiek van gierig glunderende herten. Gezien door een statistische bril is woede gespeend van woede. Bekeken vanuit de positie van de observerenden is woede ongedoseerd lawaai. Het teken te volgen en niet in de mate te zoeken, dat is de schijnwekken ieders buitennissige bestaan te beamen. Het opgeven van buffetschalen 50% te stimuleren, 50% te saboteren, dat is de schijnwekken een 100% grootstadmens te zijn. Maar zou zonder aanleiding een schreeuw te kunnen laten ontsnappen. Een keertje verrast te worden door een onvertrouwd eigen geluid. Gierig glunderend het gierig glunderende hert volgen doet mij vergeten. Wijze taal steeds actueel te beademen heeft een heilzame werking. Steeds opnieuw zien of de kuif wel zo gaaf is. Ja, ik kan het onverschillige straatlied van de grootstadmensen meezingen. Wij in de grootstad zoeken glunderend naar onverschillige inzinnige eigenschappen. Maar zonder aanleiding een schreeuw te kunnen laten ontsnappen. Terwijl ik slaap, de 95ste minuut van de 6e periode, waakt het varken over de esdoorn. Terwijl ik slaap, de 94ste minuut van de 7e periode, waakt de esdoorn over de wijsheid. Terwijl ik slaap, de 93ste minuut van de 8e periode, waakt de wijsheid over de joelenden. Terwijl ik slaap, de 92ste minuut van de 9e periode, waken de joelenden over de observerenden. Terwijl ik slaap, de 91ste minuut van de 10e periode, waakt de grootstadmens OS over mij. Te vergelijken, te vertrouwen, te verstellen, te verwerken, te vervolgen, te verkennen, te veranderen.
te verbruiken, te veroveren, te verlagen, te verbeelden. Te verblijven, te verdagen, te vergapen, te verbreken, te verwekken, te vergelden. Te verkeren, te verlaten, te verdenken, te verzamelen, te verraden, te verschijnen, te verspreken, te verstaan, te vertalen, te vertekenen, te verhuizen. Te verdienen, te vergeten, te vergroeien, te verklaren, te verrassen, te verzilveren. Het gestapelde plan bracht mij via statistische ontsluitingen naar het einde van de wenteling en via het dier weer thuis. Het uur waarin ik uiteen zou spatten zou het doorgeprikte uur zijn waarin ik expressief glinsterend de woede zou elimineren. Vervolgens zou ik strak blazend uitademen waarna ik zou overgaan tot het innen van de 1000 kenteringen die ik verdiende. Ik zou mijn buitennissige nis binnengaan en vullen met die momenten die ik tijdens onze geplande verkenningstochten van OS kreeg. Vergroeid zijn met weerloosheid, beelden van vertrouwde schalen, dramatiek van vertrouwde eindes, ontredderende verwrongenheid, het resultaat. In mijn wringendste hoek ruik ik naar waarheid. Vergroeid zijn met data, vergroeid zijn met posities, beelden van vertrouwde gaten, beelden van lugubere grond, gretige kenteringen, het resultaat. In mijn glinsterendste hoek weet ik mij wijs. Vergroeid zijn met tekens, vergroeid zijn met woestijnmensen, vervagende beelden van grootstadstraten, verzilverde herinneringen, het resultaat. In mijn actueelste hoek ben ik een woestijnmens. Ik mag hulpmiddelen doorprikken. De wenteling suggereert en suggereert, eieren breken open en open. Op het buffet gebroken schalen, glazen gestapeld in de spoelbak. De kuiven braken en braken, de stormige ontsluitingen alsmaar stormiger. Steeds gretiger en steeds wringender. Zonder spijt werden gladiolen opgegeven. O ja, het is tragisch hoe weerloos het geheugen was. Verzilverd in de spiegelende plas, hoe sidderend stond de boom. Zingend gaat hert haar route, langs de containers naar zee. De maat vlei ik mee, voor vertrek zal ik observeren.